Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er een man is afgezet bij het CMC met schotwonden en kort daarop overleed. Rond 3 uur 's nachts, vanochtend dus, ontving de politiecentrale een melding dat er een SUV bij het ziekenhuis was aangekomen met een persoon met schotwonden. De agenten deden onderzoek en begrepen dat een SUV bij het CMC was aangekomen met 3 personen. 2 stapten uit en renden weg. Het slachtoffer bleef achter in de auto. Paramedici verleenden het slachtoffer meteen medische hulp, maar helaas overleed hij. Het is nog onbekend waar de schietpartij heeft plaatsgevonden. De politie heeft diverse aanwijzingen gekregen, maar onderzoekt dat nog. Verder, de auto is ook in beslag genomen voor nader onderzoek. Ongedocumenteerde werknemers opgepakt. Een multidisciplinair team van de overheid heeft gisteren verschillende ongedocumenteerde arbeiders aangehouden, terwijl ze bezig waren met asfalteringswerkzaamheden. Het team, bestaande uit medewerkers van BAP, VVRP, SOAW en de politie, ging naar een terrein aan de Cerulora-weg, waar een aannemer bezig was met het uitvoeren van asfaltwerkzaamheden. Op het moment dat de arbeiders de aanwezigheid van autoriteiten opmerkten, renden 2 van hen weg en vluchtten weg in een Kia Soul. 6 mannen en een minderjarige werden aangehouden omdat ze hier aan het werk zijn en niet over de juiste papieren beschikken. De personen waren in dienst van een bedrijf dat geregistreerd staat in Panama. Ook werden 3 voertuigen, een wals en een bobcat in beslag genomen. Politie pakt 4 jongeren op voor auto-inbraak. Dat heeft de politie bekendgemaakt, want in de nacht van maandag op dinsdag vond er in de Borinquenweg een diefstal plaats in 2 auto's. De volgende dag werd een 16-jarige jongen op school gearresteerd. Kort erop een 17-jarige jongen en een 18-jarige en later weer een 16-jarige jongen. Dus 4 personen zijn aangehouden voor de dubbele inbraak. 2 van 16, 1 van 17, 1 van 18. Ze zitten voorlopig allemaal vast en het onderzoek gaat door. Voorzitter CFT stopt begin 2026. De voorzitter van de 3 colleges financieel toezicht, er is er namelijk 1 voor Curaçao en Sint Maarten, een aparte voor Aruba en een aparte voor de Besseilanden. Maar deze voorzitter van alle 3 de colleges, Liedewijde Ongering, heeft gisteren laten weten dat ze stopt met haar toezichthoudende functies per 1 februari 2026. Op die dag eindigt haar eerste benoemingstermijn. En ze zegt dat ze dan 67 jaar zal zijn en meer behoefte heeft aan haar tijd voor privéleven. Ze heeft altijd een drukke carrière gehad en vindt het daar nu tijd voor. Zal worden gezocht naar een opvolger van Ongering. OM eist jaarcel voor 72-jarige chauffeur. De zaak behandelde gisteren de zaak van een dodelijke aanrijding. Er staat een 72-jarige man terecht. Die heeft op 4 juli 2023 op de Caia José Papa Liberia een 15-jarige jongen aangereden en die overleed daarna. Het gaat om Gio Helleman. De man zou veel te veel hebben gedronken en ook te hard hebben gereden. Volgens de rechter heeft hij ook op geen enkele wijze spijt betuigd en heeft hij de boel proberen af te zwakken, dat hij het allemaal niet wist en dat hij niet zoveel gedronken had. Ook zijn advocaat die zegt dat hij niet kan worden veroordeeld voor dood door schuld. Maar volgens de Openbaar Ministerie gaat het om een zaak waarbij iemand bewust dronken en te hard 's nachts op de weg reed. En dat kan inderdaad dergelijke gevolgen hebben. De zaak wordt op 24 oktober gesloten en de uitspraak volgt 2 weken later. Politieke bemoeienis in benoeming Centrale Bank. Dat zegt Artwell Aryan, voormalig minister van Financiën van Sint Maarten en huidig parlementariër voor de National Alliance. Hij gaat in op de discussie dat er in de regering van Sint Maarten Gairo Bloem naar voren is geschoven voor de functie van voorzitter van de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank. Volgens Aryan is daarmee sprake van politieke bemoeienis bij de benoeming van een instituut dat juist ver moet blijven van de politiek.
Gairo Bloem heeft gezegd dat er politici zijn die met zijn benoeming politieke spelletjes willen spelen, omdat ze snel verkiezingen willen hebben. Maar daar gaat het volgens Ariel niet om. De regering van Sint Maarten, de regering van Curaçao moeten kijken wat de beste kandidaat is. Het is een voordracht van de centrale bank en ze moeten niet met een eigen kandidaat zomaar komen opdragen. PVV pleit weer voor onafhankelijkheid. Het is niet de eerste keer, maar de PVV wil dat Curaçao, Aruba en Sint Maarten onafhankelijk worden. Dat zei Tweede Kamerlid Peter van Haasen in een debat over de 3 eilanden. Nederlandse media schreven daar eerder deze week over. U ziet hier op de beelden Van Haasen die afgelopen dinsdag verkondigde dat wat hem betreft Nederland wel inspraak moet houden zolang de landen niet onafhankelijk zijn. Volgens hem is dat nodig omdat er geld vanuit Nederland naar de eilanden gaat. Maar hij wil dat ze uiteindelijk onafhankelijk worden. En dat gaf hij als voorbeeld Suriname aan dat in 1975 onafhankelijk werd van Nederland. De PVV zit niet meer in de regering, is nu een oppositiepartij, maar is wel volgens de peilingen de grootste partij van Nederland bij de komende verkiezingen op 29 oktober. En dan gaan we nu over naar een break. Bida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, turcosta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen bij de Copal, want die hebben een bijzonder eerbetoon gegeven aan de Bonaire Human Rights Organization. De permanente conferentie van politieke partijen van Latijns-Amerika en het Caribisch gebied, Copal, heeft namelijk de erepenning van verdiensten toegekend aan James Finis en Davika Bisesar Shaw van de Bonaire Human Rights Organization. De voorzitter van de Copal benadrukte dat de 2 Bonaireanen zijn geëerd vanwege hun voortdurende strijd tegen het kolonialisme dat Nederland volgens hem blijft opleggen aan Bonaire. Volgens de Copal maakten zij zich hard voor het recht op zelfbeschikking van het volk van Bonaire en voor de uitbanning van het schandelijke Nederlandse kolonialisme. In november zal de prijs worden uitgereikt aan de 2 kopstukken van de Bonaire Human Rights Organization. 14-jarige therapiedolfijn is overleden. Dat heeft het Curaçao Dolphin Therapy and Research Center gisteren laten weten. Op dinsdag 30 september is een van de therapiedolfijnen, er zijn er 4, overleden. Het betreft de 14-jarige Kanoa. De oorzaak van zijn plotselinge dood lijkt een darminfarct, maar hij wordt gemist door therapeuten, trainers en patiënten. Er was een bijzondere viering van de Dag van de Politie en de Dag van de Ouderen gisteren. De politie vierde eerst een dienst, er was eerst een dienst in de Santa Famia, de kerk van Santa Famia, voor de politie. Daarna was er een parade in de Bredestraat, die eindigde op Plaza Brion.
En het is eigenlijk een onderdeel van de hele week van de politie die vrijdag begonnen is. Waarbij verschillende leden van de korpsen van Nederland, de BES-eilanden, Aruba, Sint Maarten en Suriname op Curaçao zijn. Ook werd stilgestaan bij de Dag van de Ouderen. De stichting Kaartje 60 Plus had dat georganiseerd. En er was ook een koor voor leden van 70 plus. Thema die naar voren was gebracht is wat kan AI betekenen voor onze ouderen? En minister van SOAW was aanwezig en die sprak de ouderen toe om op die manier het belang van de ouderen voor onze samenleving te benadrukken. Iets heel anders, maar vanavond gaat de Gay Pride van start. Dat begint om 7 uur vanavond bij de Rifford, tenminste, dan begint de Gay Walk. De walk trekt van de Emmabrug naar het Wilhelminaplein. En om 5 uur 's middags beginnen de festiviteiten al bij het Wilhelminaplein. Dan is er het Rainbow Park en Concert. Dat is om 5 uur, om 7 uur de walk. En de rest van de dagen zijn er allemaal activiteiten. Als u die wil volgen, kunt u terecht op Curaçao Pride op Facebook of op de website www.curaçaopride.org. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want in Venezuela is het al kerst. Feestelijke lichtjes, kerstballen en bomen versieren de Venezolaanse hoofdstad Caracas en brengen meer dan 2 maanden voor de daadwerkelijke kerstviering de kerstsfeer naar de stad. Vanaf 1 oktober viert Venezuela dit jaar voor de 2e keer vervroegd kerst. En dat is uitgeroepen door president Nicolás Maduro. Vorig jaar haalde Maduro de feestdag naar voren tijdens een crisis na een betwiste presidentsverkiezing, waarvan tegenstanders en de Verenigde Staten hem beschuldigden dat hij die had gestolen. Nou, die traditie is dus nu van dit jaar herhaald en de kerstballen zijn al opgehangen en de kerstliedjes zijn al te horen in ons buurland. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.